is een nieuwkomer in de scene. Het maakt haar niet uit wie, ze is altijd wel in voor seks op de wc en zelfs op school. Gaat met elke jongen en is makkelijk te scoren. De teksten liegen er net om. Er circuleren verschillende listen met zulke teksten onder jongeren in Drachten. Ik en Erwin binnen van de middag op stap in de bus met een jongerenwerker. Ik zei witte van de bangalisten. Ik vind het dikke bullshit. Ja, het gaat gewoon nergens over. En het brengt mij naar beneden, zeg maar, in een waarde. Ja, en waar stelt zulke listen op? Meestal jongens, denk ik. Die hekel hebben aan een paar meiden en dan maken ze er gelijk 15. Dus puur pesterij eigenlijk? Ja, eigenlijk wel, ja. Toen best maar op mijn klas erop stond, dacht ik wel van, nou ja, als er nog meer komen, dan wil ik wel weten dat ik erop steen. Gewoon van, wie wel omdat heel volle erop staan die er eigenlijk net op jaren te steen. Ta haar grote opluchting stiet ze er zelfs net op. Hoe had ze dan list kregen dan? Ja, dat wordt verstuurd via WhatsApp of mensen doen het via privébericht op Hives, Facebook, Twitter. Ik stuur het dan niet door, want ik vind het dikke bullshit, maar ik krijg het gewoon binnen en dan zonder dat je erom vraagt. Deze bangalisten binnen zo'n kwart ek bekend bij de leerling van middelbare squalen in Drachten, die koos op OSG Singeland. Ze binnen je botskrokken. Kijk, alle leerlingen halen wel eens wat uit, maar daar zijn het kinderen voor. Maar dit vonden wij toch beneden alle peil. En dit heeft ook meteen geleid tot een aantal kinderen die bij ons kwamen, die erg waren geschrokken, want die stonden op die lijst. En die waren zich doodgeschrokken. We hebben afgesproken dat kernteamleiders contact zouden opnemen met de ouders van de kinderen die op de lijst stonden. Om hen te vertellen dat de school ermee bezig ging, maar ook om hen aan te raden om contact op te nemen met de politie en aangifte te doen. Want zo smerig vonden wij het wel. Een paar weken circuleren de eerste bangalisten. Vooral na het nijs over een famke uit Pijnakker, dat er zelfs te kwaad die om ze op zijn list stieren. Het Singeland had er alles onder om de leerlingen op te sporen die achter deze op seksgerichte listen zitten. We hebben onze systeembeheerder de opdracht gegeven om te kijken welk IP-adres erachter zit. En dan kan je achterhalen wie de berichtjes heeft verzonden. Maar dat is niet gelukt. Want ik vind het zulke smerige streken dat het minste wat je kan doen is dat je zo'n leerling schorst. Dus om even heel duidelijk te maken dat je dat als school niet kan tolereren.